Maandagochtend ging Kindervakantiewerk 2025 van start. Kinderen van groep 3 tot en met 7 uit gemeente Venray kijken uit naar een week vol activiteiten. We zitten er al 74 jaar. De kinderen hebben heel veel lol. En ik denk dat we gewoon een kleine club vaste vrijwilligers hebben die ook al heel veel jaren meedraaien. En het mooie vind ik van Kindervakantiewerk is dat de groepjes altijd gemengd zijn. Ja. Alle scholen van de gemeente. Dus echt iedereen moet echt met elkaar gaan spelen. Ja. Ze hebben altijd een vriendje of vriendinnetje of een straatgenootje of iemand erin. Dat kunnen ze ook opgeven. En daar doen we ons best voor. Maar eigenlijk gaat het altijd goed. En we zijn lekker buiten. Alles gebeurt buiten in principe. Hoeveel kinderen doen er dit jaar mee? We zitten op 335 kinderen dit jaar. En 60 leidingen hebben we. En wat merken jullie dat kinderen het leukste onderdeel vinden van kindervakantiewerk? Ja, ik denk toch wel springkussen voor vandaag bijvoorbeeld. Dat is altijd wel een hot item. Het uitstapje, ook altijd een hot item. Groep 7 kijkt ook nog wel uit naar de donderdagavond. Ja. Groep 7 is echt de donderdagavond waar ze naar uitkijken. En waar kijk je het meest naar uit deze week? Nou, gewoon alle spellen en dat je gewoon creatief bezig bent. En thuis zijn, dat is dan soms gewoon saai, dan weet je niet wat je moet doen. Donderdag en vrijdag. Want wat ga je dan doen? Uitje, crea en bosspellen. Omdat het is gewoon leuk en net zoals wat Janne zei, is het gewoon, want anders weet je niet thuis wat je moet doen. En jullie hadden het over het uitstapje. Mogen jullie al iets kwijt over waar jullie dit jaar heen gaan? Ja, natuurlijk mogen we dat. En het heeft meer te maken met dat wij vorig jaar natuurlijk ons noodplan hebben moeten inzetten op het laatste moment. Omdat het stortregende. En Klein Zwitserland is zo coulant geweest om ons dit jaar dan weer welkom te heten. Dus daar zijn we echt super blij mee. Dus wij gaan lekker naar Klein Zwitserland met z'n allen. Dit jaar was er ook een dermatoloog aanwezig. Om de kinderen voorlichting te geven over zonbescherming en om gratis zonnebrand uit te delen. Ja, we zijn hier omdat we in Nederland zien we eigenlijk steeds meer huidkanker. 1 op de 5 mensen krijgt tegenwoordig met huidkanker te maken. En de belangrijkste oorzaak daarvan is zonneverbranding of gewoon te veel zon. Huidkanker kunnen we gewoon goed behandelen. Maar het mooiste zou zijn als we het zouden kunnen voorkomen. En door goede zonbescherming kunnen we een heel groot deel van de huidkanker voorkomen. En die boodschap die willen we heel graag aan de kinderen overbrengen. Dat je eigenlijk op 3 manieren jezelf heel goed kan beschermen tegen de zon. Dat je gewoon heel fijn buiten kan spelen, veel buiten kan zijn zoals hier. Maar dat het wel gewoon belangrijk is om je huid te beschermen. Weet je waarom insmeren zo belangrijk is? Nou, je kan snel verbranden en dat kan gewoon heel veel pijn doen. En je schouders denk ik dan wel het belangrijkste om in te smeren. Anders dan verbrand je tegen de zon en je kunt er ook ontsteking aan oplopen. Normaal zaten we met zo'n flesje en eigenlijk die paal zet je neer en dan nodigt het ook uit om te smeren, toch? Ja, vorig jaar hebben we er eentje geleend van een basisschool. En die beviel eigenlijk wel heel goed. En dit jaar had Vicurie de campagne. Vorig jaar hebben ze de basisscholen wat gegeven. En dit jaar zijn ze alle kindervakantiewerken van Noord-Limburg afgegaan. En waarom is het goed voor jonge kinderen om dat al te leren? Nou, eigenlijk het verbranden op jonge leeftijd, dat is eigenlijk het grootste risico voor het ontstaan van huidkanker. En door juist de bescherming te doen op je jonge leeftijd, dat is het allerbelangrijkste in het voorkomen ervan. Maar ook jong geleerd is oud gedaan. En zoals we nu al leren gewoon over het beschermen van je huid, dat het gewoon meer een gewoonte wordt om je huid te beschermen in de zomer. Ja, dan nemen we dat mee voor ons leven. En wij waarschuwen ook de kinderen ook echt wel van jongens, zorg dat je vaak in de schaduw gaat zitten. Niet midden in de zon gaan lunchen, petten op en inderdaad smeren maar. Dus nu is het wachten op de zon. Ja. En wat hopen jullie dat kinderen meenemen van deze week? Dat spelen gewoon ongelooflijk leuk is. Jongens, doorschuiven!